Hallo allemaal. Dit is Marlene Gerrits, verloskundige op autonomische basis voor wereldwijd zwangerschapsbegeleiding. Deze podcast wil ik heel eventjes benadrukken dat de houdingen die ik net benoemd heb, ook in het ziekenhuis gewoon vaak kunnen. Hè, op het moment dat je dit plaatje ziet. Ja, dat is duidelijk een ziekenhuisbed. En ziekenhuisbedden die zijn op zich echt gewoon heel erg innovatief. En het is fijn om daar ook gewoon goed gebruik van te maken. Heel veel mensen die eigenlijk in het ziekenhuis moeten bevallen, bij een gynaecoloog of polyklinisch. Hè, dat is... Dat is alle twee in het ziekenhuis. Alleen zie je vaak wel dat mensen die bij de gynaecoloog zijn, soms al van tevoren weten dat ze inderdaad gewoon medische interventies nodig gaan hebben. Hè, dat een daarvan is zeker het CTG-apparaat. Een apparaat wat tijdens de geboorte de hartslag van de kleine goed in de gaten houdt en ook de weeën. Frequentie met name. Ja, want het is met banden om je buik. En dan zie je dat het niet altijd zo helemaal nauwkeurig is om de sterkte van de weeën te zien. Maar de frequentie vaak wel. En tijdens de geboorte wordt er dan soms ook nog weer wat andere apparatuur ingebracht. Dat de daadwerkelijke druk soms gemeten wordt tijdens de geboorte. En een klein draadje op het hoofdje van het kleine geplaatst. Zodat de harttonen ook niet meer met een band om je buik. Maar dat het meer met een band om je benen. Zodat je net wat minder in de weg zit. Het is niet altijd per se nodig dat de hele tijd de kleine gescreend wordt. Hè, dus soms is het ook gewoon nog mogelijk om bijvoorbeeld onder de douche te gaan in het ziekenhuis. En soms maakt dat zeker zelfs een half uurtje. Het is eigenlijk heus te doen om in het ziekenhuis, zelfs als je in de tweede lijn onder leiding van een gynaecoloog of assistent of een klinische verloskundige bevalt, om toch die wensen die je eigenlijk had, luisterend naar mijn andere YouTube, om te doen. He, dat sommige mensen die gaan meteen eigenlijk zodra ze het ziekenhuis instappen hun power weggeven aan de medici. En dat hoeft gewoon echt niet. He, dus probeer eraan te denken dat mocht je een infuus hebben, dat het handig is als het in de hand is, ook aan de kant waar het CTG-apparaat zit. Dat je net wat gemakkelijker uit bed kunt, dat je kan staan. Met name, of dat je op je knieën wilt, net als deze mevrouw, dan is het wel fijn als alles aan één kant zit. Ja, want op het moment dat je CTG-apparaat aan de linkerkant staat en aan de rechterkant je infuus of andersom, en je hebt ziekenhuizen waar de CTG-apparaat aan de rechterkant staan, en dan vraagt degene die een infuus gaat brengen van, ben je links of rechtshandig? En voordat je nadenkt, zeg je rechtshandig en zit je infuus in je linkerkant, en dan voel je je aardig opgesloten, of in ieder geval aan alle twee kanten vastzittend. En dan kan je natuurlijk wel op je zij gaan liggen of juist omdraaien in bed. Dat adviseer ik soms mensen ook. Hè, zo van dat ze dan omdraaien, dat je eigenlijk op knie-elleboog-houding gaat zitten. Of op je knieën en dan zorgen dat het bed gewoon goed omhoog gaat met kussen. Zodat je ook een beetje deze houding krijgt als die mevrouw op het plaatje. Maar soms is het ook niet nodig dat de hele tijd, infuus natuurlijk wel, maar dat de CTG-bewaking niet de hele tijd is. Hè, en dan kan je echt nog wel een beetje lopen als een infuus aan de standaard is of onder de douche. Hè, dus bespreek ook gewoon goed met degene die daar is aan begeleiding wat nodig is. En
Er wordt vaak gezegd dat in ziekenhuizen medici alles verder overnemen van je. En dat is soms ook, maar dat is gewoon puur omdat zij zich verantwoordelijk voelen en het ook voor hun soms net wat meer een alledaags iets is. Dus ze hebben soms ook voorkeuren en patronen en gewoontes. En op het moment dat je dan zelf daar een andere gedachte over hebt, of toch intuïtief je lijf wil volgen en je kindje en je bewegingen daaraan wil aanpassen, is er echt wel veel meer nodig of veel meer mogelijk als dat je denkt. En net als wat ik vaker al gezegd heb, het hoeft ook niet altijd op een geboorteplan te staan om op dat moment te kunnen zeggen. Zo van op het moment dat je partner of jezelf gewoon aangeeft van nou, nu wil ik dit en nu wil ik dat. En dat je dat probeert na te streven, net als dat je thuis zou doen. Op het moment dat je eigenlijk gewoon goed de ademhaling doet, de haptonomische tips doet. Ja, ik ga nog meer podcasts maken, dus misschien heb je aan andere tips van mij nog, of van anderen. Iedereen heeft zijn eigen kijk, dus soms ook heel fijn om eens ergens anders te gaan beluisteren, dat je alles opslaat wat in jou resoneert. En ik kan me niet voorstellen dat alleen de woorden zijn van mij. Er zijn natuurlijk veel meer mensen die iets online zetten. En op het moment dat je je voorneemt van, mocht ik in de tweede lijn gaan bevallen of dat ik thuis wil proberen. Maar op het moment dat ik in het ziekenhuis terecht kom, wil ik gewoon toch graag mijn lijf blijven volgen. Dan zou ik zeggen, verwoord gewoon welke houding je wil. En op het moment dat zelfs helemaal niemand bij je in de kamer aanwezigheid, als je alle apparatuur aan één kant hebt, dan kan je zelf heus inderdaad bewegingsveranderingen maken. Vaak is er ook nog een paarkruk of schelp of oefenbal op de verloskamers aanwezig. Die staan al in de magazijn, dus die staan niet in de kamer. Maar ja, weet je wel, die kunnen gewoon wel gepakt worden. En op het moment dat je zelf denkt van, nou weet je wel, ik zit zo graag in de zwangerschap in de bal, informeer dan eventjes in het ziekenhuis waar je gaat bevallen of dat ook aanwezig is. Ik vind een goede voorbereiding vaak net wat effectiever als een geboorteplan. Alhoewel ik het helemaal niet erg vind op het moment dat je het alle twee doet. Daar kan ik me nog iets bij voorstellen. Je denkt van nou, ik schuif het gewoon op. En op het moment dat er niet adequaat op gereageerd wordt, dan ga ik het gewoon met mijn eigen mond. Of ik instrueer mijn partner of ik vraag mijn partner dat voor mij te doen. Of een doula of een verloskundige, wie er dan ook bij de bevalling is. Dat je daar gewoon mee doorgesproken heeft en niet weet wat je wensen daarin in zijn. En dan kan je toch gewoon al die tips die ik bij die andere podcast verteld heb doen. Terwijl bijna iedereen, want ik heb ook een tijdje klinisch als verloskundige gewerkt, bijna iedereen die gaat, ja, die nestelt zich gewoon eigenlijk op zijn rug half zittend in bed. En ja, dat je bijna eigenlijk gewoon als begeleidster of als medici dan daar moet zeggen van, nou weet je wel, welke houding wil je aannemen? En dat niet iedereen eigenlijk daaraan aan denkt. Ik denk zeker op het moment dat je in de tweede lijn gaat bevallen, dat het dan heel belangrijk is om je gewoon goed voor te bereiden, dat hun gewoon het medische ding doen, maar jij gewoon echt met je kindje samen de geboorte kunnen doen. Want het is soms ook dat als je een keizersnede hebt gehad ooit. Of dat je hoge bloeddruk of diabetes patiënten bent. En dan hoeft die bevalling technisch niet slechter te gaan.
Ja, alleen willen ze het net wat beter in de gaten houden. En dat is ook niet iets wat jij of je partner zo mee in de gaten moet houden. Daar zijn de medici dan voor. En heel vaak is er een kernpunt waar alle computers staan en dat alles gemonitord wordt. Zelfs als er niemand bij je in de kamer is, wordt dat gezien. Dat is ook gewoon wel fijn te weten. Want mensen die denken dan ook, ja, ik moet hier aan dat apparaat blijven liggen en ze laten hem hier alleen. Het wordt gewoon altijd wel gezien. En ik hoop dat op het moment dat je heel veel van mijn podcast luistert en daarmee aan de gang gaat en probeert inderdaad de voorbereiding ook echt te doen, zodat je in de zwangerschap ook echt al dingetjes samen met je partner of iemand die je bij de bevalling gaat helpen, gaat doen, dan zit het ook meer al in je lijf en al in je systeem. Dat je al een beetje gewoon weet, zo van, nou, weet je wel, hier, deze houdingen voelt prettig, dit kan ik doen, dat je ze allemaal gewoon een paar keer uitprobeert al in de zwangerschap. Ik ga er nog eentje opnemen voor wat massages, technieken gebruikt kunnen worden door degene die je helpen. Dus dat je ietsjes minder afhankelijk bent van de medici. En het is altijd heel erg fijn om ze toch bij te hebben en zo empathisch mogelijk als het aan mij ligt. Maar dat je die dan gewoon als support gebruikt en terwijl je de kracht uit jezelf haalt en in contact met de kleine en alle andere tips die ik geef. Ik kan me voorstellen dat deze podcasts een beetje gaan klinken als een zelfhulpboek. Zo van, ik ben slecht zelf in hulp ontvangen, dus ik zou het heel veel alleen doen, denk ik. Weet je, ik zou meer zo'n beest zijn dat zich ergens verstopt en heel veel in mijn eentje zou doen. Of in een warm bad gaat liggen en zo laat mogelijk iemand inlichten. Maar ik gun altijd de mensen die hiernaar luisteren, precies tegenovergestelde, dat ze de kracht uit zichzelf halen. Samen in contact met de kleine en in contact met de pijn en proberen de druk te verlichten door je lijf zo groot mogelijk te maken, zodat de druk minder voelt. En de goede ademhaling, dat je een beetje meditatieve trance komt. Dat ook gewoon tussen de weeën door blijft. Dus dat je eigenlijk gewoon echt in zo'n meditatieve bubbel bent. Waardoor je minder bereikbaar lijkt voor anderen. Maar dat is wel precies wat je nodig hebt om je te kunnen overgeven aan dit proces en je minder kwetsbaar te voelen. Want je voelt dan ook gewoon, ja, weet je wel, als je in alles in contact staat, dan sta je gewoon wat dat betreft wel aan het stuur. Hè? Dan kan iedereen je helpen, maar dan ben jij met de kleine degene aan het roer. En dat is zeker empowering, zal ik maar zeggen. Mensen die dit goed lukt, die hebben ook echt zo'n trots daarna. Zo van, goh, nou, dat hebben we echt gewoon goed gedaan. En dan kan eigenlijk een challenging bevalling, hè, zeker ook als het in het ziekenhuis gebeurt, kan dat gewoon zo voelen, hè, dat je eigenlijk met een handicap begint of wat dan ook. Zeker omdat in Nederland ook die thuisbevalling zo in onze traditie zit. Probeer het gewoon naar je hand te zetten. En in ziekenhuizen hebben ze fantastische bedden. Ik heb af en toe inderdaad thuis gedacht, oh, nou, daar mis ik wel iets in thuis. En er zijn weinig ziekenhuizen waar tweedelijks mensen echt in bad kunnen bevallen, volgens mij. Maar alle andere houdingen kan wel. Dus ik wil je verder niet, het is altijd fijn om alles in goede samenwerking te doen. Hè? Dus je kan inderdaad ook met je verloskundige of op het moment dat je in het ziekenhuis op de poli bent, hè, dat je gewoon even goed uitvraagt van, god, hoe ziet zo'n bevalkamer er eigenlijk uit? Kan ik heel eventjes kijken op de verloskamers, hoe er dat uitziet? Wat zijn de mogelijkheden? Dat je van tevoren al een beetje een beeld erbij hebt. Dus dat je je niet al te afhankelijk opstelt van degene die op dat moment dan een impuls voor je hebt. Dat gewoon toch zoveel mogelijk uit jezelf komt. Oké?
Nu, ja. Je kan me altijd mailen op het moment dat je hier een vraag over hebt op wereldwijd zwanger@gmail.com. Ik heb ook mijn website altijd onder deze YouTubes staan. En mocht je in het ziekenhuis moeten bevallen, hè, omdat je een medische indicatie hebt, ja, dan kan je toch een heel goed gevoel aan het proces overhouden. He, dus terwijl je goed bewaakt wordt. Het zijn toch mensen die het doen. Dus zorg dat je goede support hebt en maak er het beste van. He, want dat is hetgeen iedereen alleen maar kan doen. He, dat je als barende en supporter en baby het beste uit jezelf haalt. He. Dat is mijn doel waarom ik deze podcast maak. Heel veel succes en ik hoop dat je deze podcast gewaardeerd hebt en meerdere beluistert. Ik heb inmiddels al best wel een hele verzameling over de bevalling of geboorte. En ik hoop dat het bijdraagt aan een goede voorbereiding. Oké, nou, tot ziens. Dit was Marlene Gerts, verloskundige op haptonomische basis voor wereldwijd zwanger. Dag!